Eerst aandacht voor kleur. Het beeld hoeft in de herfst namelijk niet alleen maar geel, oranje, rood en bruin te zijn. We staan hier heerlijk in het zonnetje, omringd door prachtige herfstkleuren. We hebben echt geluk met het weer vandaag. Je ziet het al hoe dat de kleuren van de chrysanthembollen eruit springen. En hier de physalis en de snijchrysanten erin. En zo zijn er nog meer echte herfstplanten. En wat hebben we hier? Ja, je ziet het al. Hier hebben we verschillende soorten heideplanten. Ook echt zo'n herfstplant. Je ziet het nu in de natuur met de verschillende heidevelden die we in Limburg hebben. Maar dit zijn allemaal gekweekte soorten. Allemaal weer net iets anders. Waardoor je ook hele mooie combinaties kunt maken. Ja, en als ik thuis net niet de ruimte heb voor zoveel hei? Dan gaan we nu laten zien hoe je met minder ruimte toch iets leuks kunt neerzetten. Dit is iets kleiner, maar je ziet het ook al. Hier staan juist weer andere soorten in als die we net hebben laten zien. Je ziet hier al de parelbes. We hebben de heugera, de skimmia, wie kent hem niet? Ja. Je ziet hem heel veel rond de kerst. Ja, precies. Ja, dat is niet voor niks. Rond die tijd is hij juist super mooi. De helleborus, de kersroos, calicapa, deze bessen die kleuren rond december nog donkerder paars. Ja. Ik heb gekozen voor 2 soorten hamamelis. De toverhazelaar. Ja. Deze laat eigenlijk heel mooi zijn blad vallen en aan de kale takken komen helemaal vol met bloemen. Ja, dat is mooi kleur. Mooie kleur in de winter. Ja. Ja. We stonden net bij 2 gevulde potten. Ik denk, daar kom ik mooi mee weg. Maar ik moet in de bak, hè? Nee, aan de bak, aan de pot. Ja, deze 2 moeten nog even gevuld worden. Die had je klaargelegd, hè? Ja, die had ik al klaargelegd. Ik heb je al wat werk bespaard. We hebben de pot eerst opgevuld met scherven, want er zit een gat onderin. Want als het buiten staat in de regen en er valt heel veel regen, krijgt een plant natte voetjes. En dat is niet goed. Wat ik meestal doe, is gewoon heel even de planten erop zetten om te kijken waar ik ze wil hebben. Ja. Want zolang het nog niet ingepoot is het veel gemakkelijker verplaatsen. Dus, maar dan moet de compositie moet natuurlijk wel passen. Ja. Ja, maar ja, iedereen heeft een eigen smaak, hè? Ja, dus ik ben wel benieuwd naar jouw samenstelling. Een beetje achter. Ja, die hadden we net niet laten zien. Hè? Nee, ja, dat is een viburnum soort, Viburnum tinus. Oké. Het is ook echt bekend dat het echt een herfstbloeier is, tot aan het begin van de winter. Ja. Mooi in het midden. Zou het zo kunnen? Zo kan het. Nou, qua kleur? Wel die heb je mooi naar buiten toe. Deze kun je daar dan ook een beetje draaien. Dat wil ik zo meteen doen voor het ekje, hè? Ja. En dan gaan we nu alvast alles mooi inplanten. En waar we daar nog gaatjes in hebben, kunnen we daar een kleinere voor, tussen zetten. Ja, goede tip. Weet je deze ook alweer, Chantal? Dat is de Cornettia, de parelbes. Ah, de parelbes. Hier kun je 2 of 3 van die witte helleborus nog kwijt. Die passen overal ertussen. Mijn eigen herfststukje. Ja. Ben je er tevreden over? Heel tevreden. Goed zo. Mag ik hem meenemen? Je mag hem meenemen. Ik ga even een steekkarretje halen. Lijkt me zeker verstandig. Ze hadden geen steekkarretje.